Kijkers, we zitten vanavond in het Al Vanelle gebouw in Rotterdam, aan de Vanelleweg, nummertje 1. Wij gaan hier de mensen van Duco's en de voorzitter van de Stichting Zomercarnaval Rotterdam interviewen naar aanleiding van het problemen die zijn ontstaan voor het live uitzending van RTV 7. We gaan vanavond met Guus praten en daarna nog de voorzitter van de Zomercarnaval. Ik wens je veel kijkplezier vanuit Rotterdam en hopelijk zien we jou ook tijdens de carnaval. Karel en Guus, er zijn wat problemen ontstaan met het live uitzending van RTV 7. We hebben RTV 7 zelf geïnterviewd al, alleen we willen graag op jullie kant van het verhaal horen waar het fout is gegaan en hoe kunnen wij een lering hier aan trekken voor de komende jaren. RTV 7 hebben we vorig jaar ook mee samengewerkt. Die hebben we vorig jaar ook de parade integraal uitgezonden. En we wilden op dezelfde condities doen als afgelopen jaar. Er is een discussie ontstaan van heb je nou wel rechten of geen rechten. Laten we eerst duidelijk stellen dat zomercarnaval is op de openbare weg. Zomercarnaval is iedereen. Dus vrije nieuwsgaring, dat willen we ook zo handhaven. Dat kan ook niet anders, dat wordt ook zo. Wat alleen RTV 7 wilde, was een specifieke integrale live-uitzending van de gehele parade. Daarvoor moet je voorzieningen treffen. En daarmee geef je ook een stuk content voor zijn programma. En RTV 7 als producent, die maakt het programma ook en zet hem ook weg in verschillende gebieden. Dus hebben we tegen RTV 7 gezegd van naast de productiekosten vragen we een kleine bijdrage voor de parade. Omdat wij de content leveren waarmee jij een programma kunt maken die integraal uitzendt. Dat is het enige wereldwijd integraal live die parade uitzenden. En vervolgens kun je het ook elders wegzetten. Want het is ook een onderneming, hè, RTV 7. Nou, die bijdrage was zo klein, dat vond ik een reële vraag. Heeft u vorig jaar ook betaald? Was vorig jaar ook geen probleem. Dus we waren een beetje verrast in de gesprekken, vlak voor de deadline, dat iedereen zei van ja, dat kan ik niet betalen. Dus hebben we in eerste instantie gezegd van joh, luister eens, we bieden je al zoveel en je bent al de enige wereldwijd. Je kleine bijdrage is nog heel reëel. Toen heeft hij gezegd, dat gaat me echt niet lukken. Dat hadden we op de maandagmorgen nog een vergadering gepland om te kijken of we dat nou daarvan af wilden zien. En toen dachten we ja, 25 jaar zomercarnaval, voor zo'n grote gemeenschap, laten we het voor deze keer maar toch doen. En hem toch die mogelijkheid geven zonder bijdrage voor die parade dat uit te kunnen zenden. Alleen toen bleek, hoorden wij achteraf, zijn deadline al voorbij te zijn. En daar ontstond consternatie. Karel, hoe zie jij deze consternatie in het 25 jaar Curaçaose Zomercarnaval hier in Rotterdam? Wij zijn een organisatie die heel open en eerlijk zijn. En dat heeft ons ook het 25-jarige jubileum geleverd. Hè? Omdat wij steeds zowel inhoudelijk en commercieel gezond blijven. Anders haal je 25 jaar niet. In dit geval vond ik het heel jammer dat de discussie achteraf heeft plaatsgevonden. Jammer genoeg. Want toen ik gebeld was, toen was de beslissing al genomen. En dan denk ik, nou, waarom bel je dan? Want ik kan dan, als jij het al hebt afgezegd, kan ik niks meer voor je doen. Als je me een week eerder had gebeld, dan hadden we gewoon aan tafel gezeten samen met mijn producent in deze. En dan hadden we wel op een of andere manier eruit gekomen. Het is wel zo, en dat is ook mijn standpunt in deze, dat onze productiekosten er wel uit moeten. Het kan niet zo zijn dat ik productiekosten moet maken voor iemand die de boer mee opgaat straks. Dus in die zin sta ik achter de beslissing van we moeten de productiekosten minimaal eruit halen. Kijk, en we hebben erover gesproken en we hebben besloten om de andere kosten niet in rekening te brengen in het kader van 25-jarig jubileum Zomercarnaval. Nou, dat is gewoon een geste van onze kant om het te doen. Maar ja, het jammere is, en nogmaals, is dat wanneer wij dit hebben besproken intern, klaarblijkelijk de besluit van de tegenpartij al genomen was, terwijl wij nog aan het praten waren. In onze teamvergadering hebben we gezeten hier en we hebben het besproken en we zijn tot de conclusie gekomen dat wij dit graag willen doen voor de productiekosten, in elk geval, voor het bedrag van de productiekosten. En het besluit was al lang genomen en dat vind ik een beetje jammer. Ik werd ook pas daarna gebeld en in de weekeinde, terwijl de beslissing al eerder genomen was. Kunnen wij hier zeggen dat het
sprake is van een miscommunicatie, dat de tegenpartij een deadline had en dat jullie niet goed op de hoogte waren van de deadline van de tegenpartij en dat jullie nog aan het onderhandelen waren terwijl de tegenpartij altijd zijn deadline heeft gehaald en met dienstvoorstander dat hij dus dan nooit meer die uitzending zou kunnen. Als ik mag antwoorden, was onze commerciële man, had met hem gesproken en zegt van joh, ik geef het weinig kans, maar laten we het maandag nog even in het team bespreken. Toen had hij moeten zeggen, ja maar dat is te laat. Dat heeft hij niet gezegd, dus we hebben dit maandag in het team besproken. Ja. En vervolgens ook gelijk naar hem gecommuniceerd, oké, we gaan akkoord, laat het puur voor de productiekosten doen. Ja. En toen zei hij, ja het is te laat, ik heb het al afgezegd. Dus hadden wij geweten dat hij een deadline had, dan hadden we desnoods telefonisch nog even met elkaar een conferentie gehouden. Maar toen wij zeiden maandag gaan we bespreken en hij heeft niet gezegd dat kan niet, ja dan gaan wij ervan uit dat het op tijd zijn. Ja, laten we even restaureren op het gesprek met donderdag met Ja, Wim. ja. Dan had de tegenpartij probeerde dus te onderhandelen voor die 2500 euro wat hij als uitzendrechter zou moeten betalen. En hij zag dat dan dus dat hij dus het enige was die dat zou moeten betalen. En hoe zien jullie dat in het geheel? Nou, het is hetzelfde als vorig jaar. Ook vorig jaar heeft hij dat ook betaald. Maar hij is ook de enige die de mogelijkheid krijgt om de hele parade integraal live uit te zenden. Wij bieden de andere partijen geen faciliteit om dat te doen. En vrije nieuwsgaring kan prima, maar apart in het gebied van het evenement, een eigen locatie, om de hele parade live te kunnen uitzenden, kunnen opnemen, daarvan was hij de enige. En daarvan zeggen we, als je de enige bent wereldwijd en je kan het product op weg zetten in een team dat of waar dan ook, doe dan een kleine bijdrage voor de kosten van het maken van die parade. Want wij leveren jou content voor jouw product. Dat heeft hij vorig jaar gedaan en dat vroegen we dit jaar weer. Ja, en dat is het probleem dat wij ook niet in zagen. En die hele discussie niet. Kijk, als jij het vorig jaar hebt betaald, zowel de productiekosten als de kosten voor de uitzending. Nou, jongens, dan is er dit jaar geen probleem. En we hebben het bedrag niet verhoogd. Het is hetzelfde bedrag als vorig jaar. Ja. Exact hetzelfde bedrag. Er is geen cent er bovenop gegaan. En dat maakt de discussie juist heel vreemd eigenlijk. Als je het vorig jaar helemaal hebt betaald en dit jaar vraagtekens stelt bij de uitzendrechter. Kunnen wij hier concluderen dat er sprake is dat verleden jaar hebben ze meegedaan als sponsor om hunzelf ook binnen de gemeenschap te profileren. En dit jaar doen ze het alleen maar puur voor de uitzending en niet als sponsor. En misschien dat ze daardoor gezien hebben, oké, wij moeten een x-bedrag betalen en dan gaan wij er niet mee akkoord en we gaan proberen te onderhandelen. Zou kunnen, maar dan zou ik zeggen, van geef in de eerdere fase aan wanneer het deadline is. Geef dan tijd gelijk aan, ik moet het dan en dan weten. En dan hadden we het niet eens telefonisch gedaan, dan hadden we het bij elkaar gaan zitten aan tafel. Ja. En nu werden we een beetje overvallen met een deadline die we niet wisten. Ja. En ja, we gaan volgend jaar gewoon weer uiteraard met RTV 700 op tafel zitten. Dat ook wij vinden het van belang als zo'n carnaval zo breed mogelijk getoond wordt. En ik neem aan, zoals volwassen mensen met elkaar gaan zitten. En ik heb het interview gezien wat jullie gehouden hebben. Het is een reële, rustige man. Maar komen we er ook reëel en rustig uit.